Al goed 10 jaar wordt er in Haans manmachtig werken aan een replica van de Witte Zwaan, het schip van Willem Barents. Het schip is nou zo goed als klaar. Het tuig maakt er nog op en er zijn nog wat putsjes ontdekt. Mijn bouwmaster en vrijwilligers zullen we weerom op de bouw en vooruit naar het moment dat ze met dit bijzondere schip onder zeil gaan zullen. Ik ben Nico Huisman, ik ben bijna 68 jaar. Ik ben met pensioen, ik ben getrouwd met Willemke, heeft 2 kinders en 2 kleindochters. Ik ben in de winterperiode was ik sluiswachter en in de zomerperiode was ik scheepvaartmeester. Nou, hier komen we in mijn atelier, zoals ik het dan noem. Ik ben hier af en toe wat aan het prutsen met viool. Ik heb deze nou op stapel, maar die lijkt al een tijdje stil. Want ik had allerlei andere dingen. Maar dit is zo ongeveer van hoe een viool er van binnen uitziet. Ze krijgt dat hout eigenlijk aanleverd, dat zit gewoon aan elkaar vast, zeg maar. En dat splijst dan. En dan zet dat zo tegen elkaar aan. En dan kan je daaruit die welving maken. En nou ja, zo pruts ik maar wat verder. Het vraagstuk hoe Nederland een bouwmethode had ontwikkeld die ver uitsteeg boven die van de concurrenten, dat vond ik zo'n curieus verschijnsel. En ja, dat is me steeds meer gaan fascineren. Het is niet alleen de techniek, dat vind ik ook een boeiend verhaal. De scheepsbouwkundige kant, maar ook die economische kant en de psychologie die erachter zit. Dus op een gegeven moment toen ik met pensioen was, toen ben ik er eens heen gestapt. En ik kwam in contact met Gerald. En die vroeg van, nou ja, wat kerst? En ik zei, nou ja, niet zoveel, maar ik heb wel mijn eigen boord verder opgebouwd. Het houtwerk, dat heb ik allemaal zelf deed. De zwudden heb ik zelf gemaakt, de masten heb ik zelf, de mast heb ik zelf gemaakt, de giek, de kluiverboom en de blokken allemaal. En nou ja, op die manier kan ik misschien hier ook wel wat doen. De replica van het schip van Willem Barents, de Witte Zwaan in Haans, had 2 masten. Van de midden binnen ze op het schip pleetst. Zakken, dat zakken. Ja, Toen dacht ik eerst wel van, oei jee, wat ben ik aan begonnen, want dat zijn hele projecten. Maar, en ik heb er ook wel eens even wakker van uit, van ja, wat een gedoe eigenlijk allemaal. Maar ja, als zo'n eerste mast al lukt, weliswaar met aanwijzingen ook van Gerald. Maar dan, ja, dan vond ik dat wel iets om ook trots op te wezen. En toen kon ik gewoon ook verder, want toen had ik de slag weer wat te pakken. In die tijd waren er ook geen gespecialiseerde scholen, opleidingen voor dit soort bouw. En werd het gewoon al werkend en meedraaiend met ervaren mensen, werd die kennis opgedaan. Nou, dat hebben wij eigenlijk ook gehad. We hebben het schip ook met vrijwilligers gebouwd. De meesten hadden ook nog nooit aan een schip gewerkt. En die moesten dat ook leren. En het blijkt dus dat met deze methode je niet geschoolde mensen heel snel aan het werk kan krijgen. Dit is werk wat ik mooi thuis kan doen. Ten eerste werkt het hier wat makkelijker, want ik heb hier mijn materiaal allemaal. Maar ten tweede zitten we ook met die coronatoestand. Dus vandaar dat ik nou hier wat bezig ben.
Ik ben een pet aan het maken voor een blok. En dit is dan het blok wat ik nou aan het vermaken ben. Normaal zit hier een gat dan in dat blok. En daar gaan dan die lijnen naar boven toe. En in dit geval maken we nou, dit is het blok zoals die was. Dit is al met die pet op. En dit is met die vallen die naar het ezelhoofd en naar, hoe heet het toe gaan, naar de raad toe gaan. Dus hier komen nog hele stukken af. Dat het mooie strokens loopt allemaal. En dan, dan is dit het eerste blok wat klaar is. Dit is voor de hoofdmast. Het is elke keer weer een uitdaging om van zo'n massief stuk hout weer iets te maken wat functioneel is. Zo'n viool ook, ik bedoel maar het evenaart de menselijke stem. Maar dat staat gewoon uit een brok houtkast maken, dat boeit me gewoon. Dat vind ik gewoon prachtig. En kijk, als die blokken bij de Willem Barents en trouwens, ja, hier ook, dit ben ook van die blokken die ik voor mijn eigen boord maakt. Ja, dat vind ik gewoon prachtig om dat te doen. Dat is lekker prutswerk. En het werkt ook allemaal mooi. Maar een ander element, en dat beschrijft Witse ook. Buitenlanders, als die meebouwen op een Nederlandse werf en ze komen daarna met die kennis weer terug in hun eigen land, dan lukt het ze niet om die snelle bouwmethode ook toe te passen. Dat heeft iets te maken met zoals hij dat zegt, met de houding van de Nederlanders, waarbij dit gewoon perfect werkt. En bij een hiërarchische medewerker zoals in Engeland, die kan daar niks mee. Want die wil veel beter aangestuurd worden. En deze methode is een beetje een soort anarchistische methode waar veel vrijheden wordt gelaten door de medewerkers zelf, door de bouwers. Ja, nee, maar dat interesseert me niet. Ja, hey. Oh, clear. Hou maar jongens, hou maar. Vast, vast, vast. Yo! Het grappige is waarom dat fenomeen van die Nederlandse scheepsbouw, dat zo weinig in die tijd belicht is. Alsof we er ons bijna voor schaamden. Maar dat is een typisch Nederlands trekje om niet heel trots te vertellen waar je goed in bent. Dat is niet Nederlands. Een Amerikaan doet dat graag. Die laat zich ervoor staan, maar Nederlanders niet. En dat was in de 17e eeuw ook al zo. Daarom is eigenlijk nooit die beroemde bouwmethode beschreven. Maar Nicolaas Witse die wil het recht trekken. Die heeft hier een prachtige tekst, een inleiding. Die zegt: sedert een lange wijle herwaarts is de zeevaart in ons gemeenebest geweldig aangegroeid. Maar op heden dermate in top gestegen dat de inwoners zelfs daarover verwonderd, de vreemdeling verbaasd, ja de gehele wereld tot stommens toe als opgetogen staat. Ja, en helaas hebben we het bericht gekregen dat in het kader van de corona wij de werkzaamheden in eerste instantie weer gaan stoppen. Dat is heel erg jammer. We hebben eigenlijk alle rondhouten, die hebben we nou zover klaar. En we zullen het eigenlijk kunnen voltooien. Janine die is nou bezig om de verstagingen en verder allemaal van de mast klaar te maken. En ja, we hadden erg gehoopt dat dat plaatsje dus deze maand of volgende maand eigenlijk gerealiseerd kon worden. Maar helaas, het mag niet zo wezen. En we hopen dat we volgend voorjaar het verder weer af kunnen maken. Want het zou wel prachtig mooi wezen dat dat er verderop staat en dat de zeilen erop komen. De raars en dat we kunnen varen. Dat is uiteindelijk het streven.